Een hele goede middag aan alle toekomstige studenten uit Aruba. Bom bibi naar een webinar Aki. Welkom bij het webinar in samenwerking met Studielink over het aanmelden voor een studie in Nederland. Fijn dat jullie er zijn. We hebben vandaag een gastspreker. En dat is mevrouw Inge Wapstra van Stichting Studielink. Die zal zich zo meteen even voorstellen. De bedoeling of de aanleiding voor het plannen van dit webinar was met name dat wij heel veel berichten hebben gekregen vanuit Aruba. Van aankomende studenten en ook van decanen. Naar aanleiding van het nieuwe stappenplan dat Studielink heeft gepubliceerd. Dus wij dachten van, het is misschien een aanleiding, een goed idee om toch samen een webinar te plannen. Dus vandaar. En we zijn ook heel blij dat Studielink bereid was om hieraan mee te doen. Zoals bekend, voor degene die al wel eens eerder aan onze webinars heeft meegedaan. Je kunt je vragen stellen via de Q&A-optie. De presentatie zal in het Nederlands worden gehouden, maar vragen kunnen zowel in het Nederlands als in het Engels worden gesteld. En die zullen we ook na afloop hopelijk allemaal kunnen beantwoorden. Ja, ik heb het al gezegd, we hebben mevrouw Inge Wapstra van Studielink vanavond, want het is nu 8 uur 's avonds bij ons. Inge, welkom en fijn dat je hier aan deelneemt. Ja, hartelijk dank. Ja, goed om dit op deze manier te kunnen doen, want wij staan natuurlijk al wat langer in contact. En zodoende inderdaad kwamen die vragen ook bij ons terecht. En nou ja, is het op deze manier een goed idee om deze voorlichting hopelijk te kunnen geven. En ja, jullie in staat te kunnen stellen om vragen te kunnen stellen. En ja, daarop hopelijk ook gewoon snel antwoord te kunnen vinden. Zeker, zeker. Dat vinden we echt heel fijn. Vlak voor de feestdagen nog is het ons gelukt om dit te plannen. En het is ook belangrijk om het nu te doen, omdat er al een deadline aanstaande is. Dus zodra na de jaarwisseling hebben we al op 15 januari, klopt dat Inge? Hebben we een eerste deadline voor de aankomende studenten? Klopt, ja. 15 januari is de deadline voor de numerus fixus opleidingen. Ja, alle deadlines zullen we straks ook even laten zien. Wat gaan we vandaag behandelen? We gaan even laten zien waar jullie het stappenplan terug kunnen vinden. Het stappenplan is, we hebben sinds vorig jaar, of volgens mij het jaar daarvoor, hebben we al een speciale stappenplan voor Caribische studenten. Die werden jaarlijks ontvangen van Studielink. En die plaatsen we ook op onze website. En op de website van Studiekeuze 123. Aangezien studenten uit de Caribische delen van het Koninkrijk nog niet over BSN beschikken, moeten ze een andere procedure doorlopen. Dat is bij de meeste mensen al bekend. Dus vandaar ook een speciale stappenplan hiervoor. We hebben, en dat is denk ik het belangrijkste onderdeel van dit webinar, een virtuele demonstratie van het platform van Studielink. Dat zal door Inge worden verzorgd. En dan kunnen jullie straks met haar meekijken, precies stap voor stap, wat jullie allemaal, wat de stappen zijn die jullie moeten nemen om succesvol te kunnen aanmelden voor een studie. En daarna laten we even de belangrijkste deadlines nog een keer zien. En is er gelegenheid voor vragen. De studenten kunnen nu al de vragen stellen via de Q&A. En dus schroom niet. Je kunt alvast, als stel dat je een vraag hebt, kun je die al stellen. En we proberen dat na afloop dan te behandelen. Waar kun je het stappenplan terugvinden? Waar we net naar hebben verwezen. Dat staat op de pagina ea.ow. Dat is de pagina van Directie Onderwijs. We hebben een speciale pagina Studia Hollanda, die wij vanuit het Aruba-huis beheren samen met onze collega's van Directie Onderwijs. En hier is allerlei informatie terug te vinden.
Van studiefinanciering tot aan huisvesting, maar dan ook in dit geval specifiek over studiekeuze en het aanmelden voor een studie. En hier hebben we een screenshot geplaatst wat we precies hebben. Je kunt het stappenplan downloaden en het betreft het stappenplan de versie uit december 2020. Dus het is een vrij nieuwe versie. Je moet goed kijken dat je ook over de allerlaatste versie beschikt. Aangezien er toch wel bepaalde wijzigingen zijn geweest naar aanleiding van een nieuw systeem waar Studielink momenteel mee werkt. Maar dat zal Inge ook straks even toelichten. Dus dit is het stappenplan. We hebben het stappenplan natuurlijk niet in zijn geheel laten zien, maar hier kun je het terugvinden. Maar ik geef nu het woord aan Inge en zij zal nu haar scherm even delen en de verschillende stappen met jullie doorlopen. Even kijken, ja, dus dat betekent dat ik jouw scherm hiermee onderbreek. Ja, ik ga mijn scherm met jullie delen. Ja, wat ons een goed plan leek is om, even kijken, ik moet hem nog wel even activeren. Ja, als het goed is zien jullie nu een scherm in beeld. Om even een samenvatting te geven of even een korte intro. Het leek ons een goed plan om aan de hand zeg maar, van de vragen die we binnenkregen, om eventjes bij het begin te beginnen. En dat is hoe je als aspirant student een Studielink-account aanmaakt. Dat zijn de stappen die ook in het stappenplan staan beschreven. Alleen op deze manier, ik kan nu via een testomgeving, kan ik jullie even laten zien hoe dat allemaal in zijn werk gaat. Nou ja, sommigen van jullie zullen misschien al een Studielink-account hebben. Nou ja, voor degenen die dat nog niet hebben. Het begint natuurlijk allemaal bij www.studielink.nl. Als je daar aankomt, dan word je doorgeleid naar deze pagina. Inloggen met DigiD, dat is hierbij nog niet van toepassing, want er is nog geen sprake van een account. En in jullie geval is er ook nog geen DigiD. Dus dan kom je hier terecht en dan klik je op Studielink-account aanmaken zonder DigiD. Ik ga me hier dus nu ook voordoen als een leerling van Aruba. Dus dat zou mijn situatie zijn. Voor leerlingen vanuit Aruba is het dus... jullie situatie zou zijn om een Studielink-account zonder DigiD aan te moeten maken. Als je daarop klikt, kom je op de volgende pagina terecht. Dit is een formulier waarop persoonsgegevens worden gevraagd. Dit is een eerste stap van meerdere. Dus hier is het de bedoeling om je persoonsgegevens allemaal in te vullen. Voornaam, roepnaam en achternaam. En dan geef ik hier aan dat ik een vrouw ben. Mijn geboortedatum, dat doe ik allemaal net alsof. Dat zijn niet de echte gegevens uiteraard. Ik geef hier eventjes aan dat ik uit 1982 kom. Dat doe ik met een reden, dat ga ik straks uitleggen. Even kijken, en hier probeer ik Aruba op te zoeken. En dat geeft hij niet aan. In de tabel geeft hij niet aan dat Aruba daarin staat. En dat heeft als reden omdat Aruba voor 1986 staatkundig gezien de Nederlandse Antillen was. En je zult zien inderdaad, als ik dat invoer, dan komt er in de tabel naar voren Nederlandse Antillen. In jullie geval zal jullie geboortejaar waarschijnlijk later liggen. Dus ik laat ook eventjes zien wat er gebeurt op het moment dat ik 1991 invul. Als ik dan ga zoeken op Aruba, dan komt die wel tevoorschijn. Dus het is voor leerlingen vanuit Aruba belangrijk om te weten, ben je geboren voor 1986, dan vul je als geboorteland in Nederlandse Antillen. Ben je geboren in 1986 of later, dan vul je als geboorteland Aruba in. Je nationaliteit, die geef je op. Je kan optioneel een tweede nationaliteit opgeven. Dat is niet verplicht, dus ik heb daar geen. Ik klik op volgende. En dan vul ik hier weer in dat ik op Aruba woon. En ik woon straat nummer 1 met een hele creatieve postcode. En dan staat er, dit is ook mijn postadres.
klopt, als dat niet het geval is, stel je hebt een postadres die afwijkt van je woonadres, dat kan voorkomen, dan vink je deze uit en dan komt er vervolgens, komen er nog een aantal regels tevoorschijn. Deze kun je allemaal invullen indien dat van toepassing is. In veel gevallen zal het ook zijn dat je postadres overeenkomt met je woonadres. Dus dan laat je het vinkje lekker staan en dan klik je naar een volgende. Mag ik gelijk een vraag stellen, Inge? Ja, natuurlijk. Dus bij postcode, aangezien dat niet voor ons van toepassing is, moeten studenten dan, of leerlingen in dit geval, een fictief postcode invullen? Nee hoor, nee, ja, ik heb me niet voldoende ingelezen, moet ik heel eerlijk bekennen, op de situatie van Aruba qua postcode. Ja, die kennen wij niet, dus we kennen het systeem van postcode niet. Nou kijk, dan, ik heb hem nu gedelete en er staat een groen vinkje, dus hij accepteert dat gewoon. Oké. Dus ik kan hier dus ook gewoon op volgende klikken. Duidelijk. Ja. E-mailadres, ja, die vul ik in. Sorry, dat was even een typfoutje. Denk er bij het invullen van je e-mailadres aan dat dit ook het e-mailadres gaat zijn waar Studielink e-mails naar jou gaat sturen. Dus als jij in de toekomst bijvoorbeeld een ander e-mailadres in gebruik gaat nemen, zorg er dan ook voor dat je die in je Studielink-account wijzigt. Want anders dan loop je e-mailtjes van Studielink mis. Ja, dat is een hele goeie, want ik merk dat heel veel leerlingen zich melden bij ons voor de webinars met hun school-e-mailadres. Ja. En die hebben ze straks niet als ze eenmaal in Nederland zijn. Dus ik denk dat het misschien in dit geval verstandig is om een privé-e-mailadres te gebruiken. Ja, zeker. Ja. Er wordt tegelijkertijd ook om een wachtwoord gevraagd. En dat is omdat je combinatie van e-mailadres en dit opgegeven wachtwoord straks je inloggegevens gaan vormen voor je Studielink-account. En nou zie ik dat ze niet overeenkomen. Ja. Dus deze moet je dus ook goed onthouden. Onthoud je het e-mailadres wat je hier invoert en onthoud het wachtwoord. Want wij krijgen ook vaak vragen van studenten die een alternatief e-mailadres bijvoorbeeld hebben ingevoerd. En dan is dat bijvoorbeeld 1 van 3 e-mailadressen die ze hebben. En dan vergeten ze welke e-mailadres ze hier voor het Studielink-account hebben gebruikt. En dan komen ze vervolgens hun Studielink-account niet meer binnen, omdat ze niet meer weten welk e-mailadres ze hebben gebruikt. Dus onthoud goed welk e-mailadres en welk wachtwoord je hebt gebruikt. Even kijken. Ik weet hier ook niet bijvoorbeeld, hier geeft hij nu met een groen vinkje aan dat dit goed is. Ik weet dat dit het netnummer is van Aruba. Ja. Ik weet even niet hoe lang de telefoonnummers precies zijn. Maar zoals hij hier al aangeeft, het is in elk geval een goedgekeurde invoer. Dus je kunt verder. Een tweede telefoonnummer toevoegen is optioneel. Dat hoeft hier dus niet. En je kunt hier een taalvoorkeur instellen. En dit heeft ermee te maken dat de weergave van je Studielink-account straks dan in deze taal getoond gaat worden. Maar dat kan ook, als het Studielink-account eenmaal is aangemaakt, kan dat ook weer gewijzigd worden. Ik zet hem hier op Nederlands en ik klik op volgende. Vervolgens vraagt hij mij om even mijn gegevens te controleren. Nou, ik lees dat door en ik zie dat dat allemaal correct is. En dan vraagt hij aan mij of ik alle gegevens heb gecontroleerd en die zijn correct. Ik ga ook akkoord met de algemene voorwaarden van Studielink. En dan moet ik hier nog een controlevraag aanklikken. Ik moet de voet aanklikken. En dit heeft ermee te maken dat het systeem wil weten dat ik geen robot ben. En dan vervolgens klik ik op aanmaken. Dan krijg ik de melding te zien dat de gegevens naar Studielink zijn verstuurd. En dat ik een e-mail kan verwachten binnen enkele minuten. Samen met een activeringslink. En die moet ik dan openen om het account uiteindelijk te kunnen activeren. Dit is dus nog eigenlijk een beginstap van het hele proces. Ik heb momenteel eigenlijk nog niet echt een compleet Studielink-account. Nou, wat ik nu moet doen. Normaal gesproken ontvang je dus deze e-mail op het opgegeven e-mailadres, wat je zojuist hebt ingevuld. Omdat ik op een testomgeving zit, moet ik even uitwijken naar een andere omgeving om daar de mail op te halen. Dus wat je nu in beeld ziet, dat is
niet zoals het in werkelijkheid is. Deze zou je normaal gesproken dus op je normale e-mailadres ontvangen. Deze moet hebben, ja. En hier staat nu inderdaad, activeer je StudyLink-account. Dit is het e-mailadres wat je vervolgens te zien krijgt. Nou, hier zie je wat globale informatie. Dit is de link die ik nodig ga hebben om mijn account te activeren. Dus daar klik ik nu even omwille van de tijd gelijk op. Klik op de activeren knop om je account te activeren. Dat doen we. En hier staat dat mijn account succesvol is geactiveerd. Ik ga nu even deze shortcut nemen. En nu betekent het dat ik kan inloggen zonder DigiD. Dus als je nu vervolgens naar deze pagina geleid wordt, klik je op deze blauwe balk inloggen zonder DigiD. En zoals je nu ziet, nu is het inderdaad het geval dat je met je e-mailadres en wachtwoord in moet loggen. En nu worden er nog een aantal vervolgstappen gevraagd. En dat zie je eigenlijk al door middel van deze voortgangsbalk. Een eerste stap die nu gevraagd wordt is om een vooropleiding toe te voegen. En daarna kies je een studie. Dan moet je nog de stap doorlopen om de opleidingsgegevens van die desbetreffende studie nog in te voeren. De instellingsvragen die kunnen van toepassing zijn. Dat hoeft niet altijd. Dit is namelijk een functionaliteit die stellen we ter beschikking aan de onderwijsinstellingen. Dus zij kunnen hier gebruik van maken, maar dat hoeft dus niet altijd te betekenen dat ze dat doen. Dat zullen we straks nog wel zien, of dat inderdaad bij de opleiding die ik ga invoeren, of dat het geval is. En uiteindelijk de laatste stap is echt het bevestigen. En als je die hebt afgerond, dan heb je een compleet StudyLink-account. Nou, bij deze stap voor het toevoegen van een vooropleiding, daar zien we dat er momenteel nog geen vooropleidingen van Duo zijn ontvangen. Als dat namelijk het geval zou zijn, dan zou er al een connectie zijn gelegd met Duo en dan zouden deze al ingeladen zijn. Dat is wat meer voor de Nederlandse, de Europees-Nederlandse leerling van toepassing. En er zijn momenteel nog geen zelf toegevoegde vooropleidingen bekend. Nou, dat klopt, want dat gaan we eigenlijk nu dus uitvoeren. En we beginnen met de eerste vraag. Heb je een diploma behaald? Ik zet er eventjes op dat ik dat nog niet heb behaald. Want ik hoop eigenlijk komende, nou ja, wat is het, zomer voor ons in Nederland, maar komende juli bijvoorbeeld mijn diploma te gaan halen. En dan is de volgende vraag in welk land ik mijn diploma ga behalen. Dat is Aruba. Dan klik ik op naar de volgende vraag. En dan moet hij eventjes over nadenken. Wat hij nu aan het doen is hij is de desbetreffende vooropleidingen van Aruba aan het ophalen. Maar die zitten nu allemaal in het systeem, zeg maar. Ja, dus met het land dat ik kies, dan toont hij ook de desbetreffende vooropleidingen. Ja. En hier kies ik uit het niveau dat nu opgehaald is. Dus dit is de tabel waaruit ik kan kiezen. En ik kies hier nu voor VWO-diploma Aruba. Nou, ik weet dat hier al een aantal vragen over zijn gesteld. En ik denk dat we daar dan ook na afloop van de demo misschien nog even wat dieper op in kunnen gaan. Hier staat een melding, en dat heeft te maken met colloquium doctum. Even kijken, als je namelijk geen vooropleiding hebt afgerond of gaat afronden van een niveau in de bovenstaande lijst, of in aanmerking wilt komen voor een colloquium doctum, dan moet je geen vooropleiding toevoegen. Nou, dat is denk ik voor de meesten niet van toepassing. Ja. Ik verwacht in elk geval mijn VWO-diploma te gaan halen, dus ik ga door naar de volgende vraag. Dan wordt er nog wel even om een kleine bevestiging, of zie ik hier in elk geval een overzicht van de gegevens van mijn vooropleiding. Even kijken, ik geef nu hiermee aan door op deze knop te klikken dat ik deze vooropleiding toegevoegd wil zien. Dat gaat hij dan vervolgens doen. En dat doe ik het ook eventjes. Ja. Even kijken, dan geeft hij toch weer eventjes een overzichtje. En dan staat er bij de verificatiestatus dat de vooropleiding nog gecontroleerd moet worden door de onderwijsinstelling. Nou ja, dat klopt. Daar zullen we straks waarschijnlijk ook nog eventjes wat meer op ingaan. Nou ja, dit is de enige vooropleiding die ik heb. Dus ik ga klikken op volgende.
Het kan zijn dat je er misschien nog meer hebt die relevant zijn voor de studie die je straks wil gaan volgen in Nederland. Als dat het geval is, zou je hier nog ervoor kunnen kiezen om nog een vooropleiding toe te voegen. In mijn geval doe ik dat niet en ga ik door. En hier komen we bij de tweede stap en dat is het kiezen van een studie of zoals wij dat dan zeggen, het indienen van een verzoek tot inschrijving. Ik ga er eventjes vanuit dat veel van jullie als ze een studielink-account aanmaken al wel een idee hebben van welke studie ze zouden willen volgen. Meestal heb je oriëntatie gedaan op de websites van de desbetreffende onderwijsinstellingen en is het eigenlijk op het moment dat je een studielink-account aanmaakt alleen nog het kiezen, het selecteren daarvan. Hier worden eigenlijk alle standaard, de opleidingen worden nu zonder filter getoond. En dat levert 2657 resultaten op. Nou, dat is best wel veel om degene eruit te zoeken die jij precies wilde. Dus er is natuurlijk de mogelijkheid om gebruik te maken van filters. Je kan op onderwijsinstelling kun je filteren. Je kan op opleidingsniveau kun je filteren. Je kan op opleidingsvorm filteren. En dan ook nog de voertaal waarin de opleiding gegeven wordt. Ik kies ervoor, ik wil naar de Hogeschool Utrecht. Dus die selecteer ik. En die geeft me 0 resultaten. Dat betekent dat hij niet ingericht staat op de testomgeving. Ik ga even kijken welke wel resultaten geeft. Ja. Ik ga even zoeken, wat vind ik een interessante opleiding. Ik wil graag accountancy gaan volgen. Ja. Dat is een voltijdstudie. Hier staat even op dit kaartje, op alle kaartjes staat altijd even de belangrijkste informatie staat erop getoond. Vervolgens, als je die selecteert, wordt die ingeladen en dan kun je nog wat specifiekere informatie invoeren. En daar moet hij nog even over nadenken. Inmiddels komen er een paar vragen binnen. Maar ik stel voor dat we de hele procedure even doorlopen en dan de vragen daarna even doen. Ja, dit is lastig. Ik kan natuurlijk nu even geen blik werpen op de vragen. Kijk, sommige vragen misschien zullen teruggrijpen op specifieke onderdelen die ik dan misschien nog bij de hand zou willen pakken. Maar moet ik dan straks nog even bekijken. Ja. Even kijken, nou hier staat dezelfde informatie eigenlijk weer die ook op het kaartje zichtbaar was. Alleen wordt er hier ook nog gevraagd hoe ik wil starten. Ik wil starten als eerstejaars en geen hogerejaars. Daarnaast staat hier ook de startdatum is 1 januari 2021. En hier vink ik aan dat ik mij ervan bewust ben dat een niet-Nederlandse vooropleiding door de onderwijsinstelling moet worden gecontroleerd. Nou ja, dat hangt ook weer samen met waarschijnlijk een paar vragen die straks nog wel beantwoord zullen worden. Hiermee heb ik eigenlijk de meeste informatie wel beantwoord. Nu is dus het onderdeel instellingsvragen. Nou ja, en deze onderwijsinstelling heeft op deze testomgeving geen onderwijs of geen instellingsvragen ingericht. Dus dan is er voor mij nu ook niks te beantwoorden. Het kan dus voorkomen dat ze daar nog vragen stellen en dat kan te maken bijvoorbeeld hebben met of er rekening gehouden moet worden met beperkingen of dat je een ander telefoonnummer op wil geven in geval van calamiteiten. Dat soort type vragen. Ja. Ik klik hier op volgende en nu krijg ik alles nog even helemaal in een samenvatting, in een overzicht te zien. En met als doel om dit allemaal te kunnen controleren en vervolgens te kunnen bevestigen. Dus hier staat bijvoorbeeld mijn vooropleiding toegevoegd. Hier staat de opleiding die ik zojuist heb ingevuld en die ik wil gaan volgen straks. Met de startdatum, de opleidingsgegevens, de toelaatbaarheid en dat soort zaken. Er zijn geen instellingsvragen. Dit zijn mijn persoonlijke gegevens.
Die heb ik allemaal ingevoerd. En hier moet ik een vinkje zetten dat ik alles heb gecontroleerd en dat dit allemaal correct is. Als ik nu op bevestiging klik, dan is mijn Studielink-account helemaal compleet. En nu gaat hij er waarschijnlijk echt wel weer eventjes over doen. En dan word je ook doorgeleid naar, zoals wij het noemen, het dashboard. Dus dat is eigenlijk de homepagina van je Studielink-account. Daarin zie je een andere weergave dan zoals je die nu ziet. Dit was echt de registratiefase. En dit, zoals je nu ziet, dit is meer het dashboard, de homepagina. Oké. Dus als je een volgende keer, dus nu heb je de registratie doorlopen en als je nu een volgende keer inlogt, zoals we net hebben gedaan, dan zul je direct ook op deze pagina uitkomen. En hier staan de verschillende tabbladen. Dit zijn de opleidingen waarvoor je dan een inschrijfverzoek hebt ingediend. En op die pagina, als ik daarop klik, dan zie ik bijvoorbeeld dat ik voor accountancy een inschrijfverzoek heb ingediend. En hier kan ik er ook voor kiezen om opnieuw nog een inschrijfverzoek toe te voegen. De vooropleiding, dat is degene die ik zelf heb doorgevoerd net. Hier staat een tab met berichten. Nou, ik heb momenteel nog 0 berichten, anders dan zouden ze hier dus ook getoond worden. En er is nog geen betaling actief momenteel. En dit zijn mijn persoonsgegevens en hier kun je ook bepaalde persoonsgegevens op wijzigen, die van toepassing. Ja. Je ziet wat blauw of wat zwart is, wat niet uitgegrijsd is, om het even zo te zeggen. Dat zou je kunnen wijzigen en dat kun je vervolgens hier opslaan. Ja. Even over het aanmelden voor opleiding, Inge. Ja. Voor hoeveel opleidingen mogen studenten of leerlingen zich maximaal voor aanmelden, bijvoorbeeld? Is er nog sprake van keuze 1 en keuze 2 bijvoorbeeld? Nou, je mag een maximaal van 4 inschrijfverzoeken indienen voor een studiejaar. Ja. Met als opmerking dat er een onderliggende beperking ook nog zit bij numerus fixus opleidingen. Dus het mogen er 4 in totaal zijn, waarvan maximaal 2 numerus fixus. Okay. En van die 2 numerus fixus mag er ook maar 1, zoals wij dat noemen, zwaar overtekende opleiding bij zitten. En een zwaar overtekende opleiding, dat is een opleiding, dus er zijn er elk jaar een stuk of 5, die door het ministerie van OCMW aangewezen worden als opleidingen waarvoor een student maar 1 keer een inschrijfverzoek mag indienen. En een voorbeeld daarvan is geneeskunde. Juist. Dus ik kan niet, ondanks dat ik 2 keer een numerus fixus inschrijfverzoek mag indienen, mag ik voor geneeskunde maar 1 keer. En dan zou ik bijvoorbeeld nog wel, ik noem maar eventjes wat, artificiële intelligentie kunnen doen, als dat een numerus fixus is. Ja. Dan zit ik op 2 toegestaande numerus fixus opleidingen. En dan zou ik zelfs nog 2 keer een reguliere inschrijfverzoek kunnen indienen, waarmee ik dan de max van 4 behaal. Juist. Dus niet 2 keer geneeskunde bij 2 instellingen. Dat mag niet in een jaar. Nee, als er numerus fixus is in dit geval. Ja. Duidelijk. Oké. Deadlines de belangrijke deadlines, dat zijn deze. Dus 15 januari, dat is al over een paar weken voor de opleidingen met de numerus fixus. En dat zijn er toch steeds meer, hè? Heb ik het idee tenminste. Dus bijvoorbeeld zowel op HBO en WO niveau. En voor alle andere opleidingen is dat 1 mei en met uitzondering van university colleges en bepaalde kunstopleidingen heb ik begrepen. Die hebben ook afwijkende deadlines. Voor de studenten die echt specifiek, stel dat je op die help.studielink.nl bent geweest en nog steeds geen antwoord hebt gekregen, kunnen de leerlingen via het decanaat van de school kunnen ze dan vragen stellen en het decanaat kan Studielink rechtstreeks benaderen of wij kunnen dat ook doen, dus met hele specifieke vragen, dus dat is denk ik geen probleem. Voor de studenten die op dit moment even vastlopen met de instelling voor wat betreft application fees, etc. Jullie kunnen een mailtje sturen naar info@arubahuis.nl of studianahulanda@ea.w.
Die mailtjes die komen dan bij ons binnen en dan gaan we kijken of wij iets voor jullie kunnen betekenen. Maar het is sowieso, wordt er geadviseerd om eerst contact op te nemen met je onderwijsinstelling zelf voor opheldering. Dus zij zijn degene die meer duidelijkheid kunnen geven en zorg dat jij je situatie ook heel goed uitlegt. Dat je uit Aruba komt en wat je vooropleiding precies is en hoe dat zit. En als je nog steeds niet helemaal eruit komt, dan kunnen wij mogelijk voor jullie bemiddelen. Dus dit zijn onze contactgegevens. Volg ons ook op Facebook en Instagram voor de laatste updates. Dit was webinar nummer 4 van een serie van 4 webinars. Hopelijk in het voorjaar hebben we weer een volgende serie. En sowieso voor de studenten die van plan zijn om in augustus te beginnen aan een studie in Nederland, hebben we in juni een hele serie voor degenen die al op het punt staan om naar Nederland te vertrekken. Over hoe het zit met bijvoorbeeld de verzekering in Nederland, met de opvangende begeleiding in Nederland en allerlei andere relevante onderwerpen. En dan hebben we ook Q&A-sessies met onderwijsinstellingen. En hebben we ook meet and greet, online meet and greet bijeenkomsten met de mentoren en huidige studenten. Die alle vragen dan kunnen beantwoorden en ervaringen kunnen delen. Dat was het denk ik, Inge. Oké. Ik wil je heel erg bedanken voor je waardevolle bijdrage vandaag. Ik denk dat de virtuele demonstratie heel verhelderend was voor de studenten. Ik hoop dat we dat straks ook online kunnen zetten, zodat ze dat zelf kunnen volgen. We moeten even afstemmen erover hoe we dat precies gaan doen. Maar ja, heel fijn en bijzonder dat we een speciale sessie hebben kunnen doen voor de studenten, aankomende studenten uit Aruba. Dus onze dank daarvoor. Nou, met genoegen. Fijn om het op deze manier te kunnen doen. En ik hoop ook dat het opheldering gegeven heeft. Zoals ook al aangegeven was, als het nog tot verdere vragen leidt, dan horen we dat natuurlijk graag van jullie. Zeker, zo is dat. Nou, een fijne middag daar in Aruba. Een fijne avond nog voor jou, Inge. En tot de volgende keer. Dag. Doeg.